De dreiging van een nieuw en mogelijk langslepend conflict in Israël en Gaza zet de internationale verhoudingen, die sinds het uitbreken van de oorlog in Oekraïne al behoorlijk onder spanning staan, nog verder op scherp. Hoe ziet de rolverdeling op het geopolitieke toneel er op dit moment uit? Welke landen hebben het voor het zeggen? Welke zoeken elkaar op? Welke wantrouwen elkaar? En is er eigenlijk wel ruimte op het geopolitieke toneel voor nog een oorlog? Daar ga ik deze week over in gesprek. Dat doe ik met 5 politieke experts en BNR's Big Five van de geopolitieke verschuivingen. Vandaag de gast historicus, Ruslandkenner en journalist Hubert Smeets. Hij was onder andere correspondent in Moskou voor NRC Handelsblad, de krant waarvoor hij nog steeds om de week een column schrijft. Het gaat over binnenlandse en buitenlandse politiek. En hij is ook een van de oprichters van het kennisplatform Raam op Rusland. Welkom. Dank je. Voordat we het gaan hebben over de rol van Rusland op het wereldtoneel, ik graag 2 dingen van je weten. Allereerst de actualiteit maar. Poetin, gisteren de telefoon gepakt, verschillende leiders gebeld. Iran, Syrië, Egypte, Palestina, Israël. Of Palestijnse leiders opgeroepen tot een staakt het vuren in de oorlog tussen Israël en Hamas. Hoe kijk jij daarnaar? Nou, mijn eerste reactie is een menselijk emotionele. Die was? Want hij moet maar durven. Ja. Hè? Want als hem gevraagd wordt een staakt het vuur in acht te nemen in zijn eigen oorlogen, dan weigert hij dat. Maar de tweede reactie was ietsje rationeler, om het maar chic te zeggen. Mm-hmm. Poetin ziet zijn kans schoon. En Poetin is natuurlijk ook voor dit conflict, ook voor de partijen aan de Israëlische kant, dus ook voor de Verenigde Staten, wel van belang. Hij heeft goede relaties met Syrië. Sterker nog, hij houdt het Syrische regime in de lucht. Het regime van Assad. Hij heeft altijd als Russische leider goede relaties gehad met de Palestijnse organisaties. Sinds 1967 is Rusland, vroeger de Sovjet-Unie, de kampioen van de Palestijnse zaak op het internationale toneel. En hij is natuurlijk ook zeer nauw met Iran, Hezbollah. Voor een deel door de interventies van Rusland in Syrië, waar Hezbollah ook een grote rol speelt, maar ook omdat Rusland Iran voorziet van kernenergiecentrales, en omgekeerd Iran inmiddels een belangrijke wapenleverancier is voor Rusland. Dus Poetin heeft veel in zich om in dit conflict een rol te gaan spelen. Veel meer dan China bijvoorbeeld of India. Hij zou bemiddelaar kunnen zijn. Ja, hij zou bemiddelaar kunnen zijn, ook omdat hij een goede band had tot nu toe met Netanyahu. Netanyahu en Poetin die begrepen elkaar wel een beetje. Hebben elkaar ook veel gesproken, veel meer dan voorgaande Russische leiders met Israëlische premiers contact hadden. En er is in Israël een grote Russisch sprekende, ik zeg niet dat het Russen zijn, maar een Russisch sprekende electorale minderheid van 20-25%. Over 1 miljoen Israëli's zijn Russisch, tenminste, dat dacht ik, maar dat is niet zo. Nee, ze zijn Russisch sprekend. Ja. En dat zijn Joden die uit de voormalige Sovjet-Unie kwamen. Dat is wel een belangrijke nuance in de voormalige Sovjet-Unie. Dus niet Rusland. Het huidige Rusland. Dat is een zeer belangrijke nuance, want de meeste Joden in het voormalige Russische Rijk, ik geef toe, dat is alweer 100 jaar geleden ten onder gegaan, woonden helemaal niet in Rusland. Sterker nog, het was heel lang in Rusland verboden voor Joden om te komen wonen. Er was een speciale regeling voor. Maar de meeste Russische Joden woonden in het Russische Rijk, Russisch sprekende Joden moet ik zeggen, pardon, woonden in Belarus en Oekraïne. Een klein detail, eigenlijk alle premiers op Rabin, Netanyahu en Barak volgens mij na zijn geboren in wat vroeger het Russische Rijk was. De oprichter van Israël, David Ben-Gurion, die is geboren in de buurt van Warschau. En Warschau hoorde in de 19e eeuw bij het Russische Rijk. Ja. Golda Meir, over wie nu een film draait, is geboren in Kiev, de hoofdstad van Oekraïne. Maar om het te zeggen, eigenlijk voor alle Israëlische premiers op die drie na. Ja, want je zou kunnen denken, als er dus zoveel Russen in Israël wonen, dan zal Poetin wel aan de hand van Israël zijn. Maar het zijn Russisch sprekende. Russisch sprekende Joden. Dat betekent dat hij waarschijnlijk toch wat meer leunt richting Hamas. Poetin leunt politiek gezien wat meer richting Hamas. Wat zijn persoonlijke voorkeur is, durf ik niet helemaal te zeggen. Ik heb hem eigenlijk zelden, hoewel recent wel, kunnen betrappen op antisemitische uitspraken. En hij weet ook, maar dat maakt voor Poetin wel belangrijk om die contacten met Netanyahu wel gaande te houden. Hij weet ook dat een meerderheid van die Russisch sprekende Israëli niet op de hand van Rusland zijn in de oorlog tegen Oekraïne. Ja. Oekraïne is bijvoorbeeld op dit moment een heel belangrijk bedevaartsoord voor Joden uit Israël, die eens in het jaar naar een plaats in Oekraïne komen, in het hart van Oekraïne, om een religieus feest te vieren. Dat gebeurt niet in Rusland, dat gebeurt in Oekraïne.
Tweede vraag waarmee ik wilde beginnen is, ik noemde het al, je schrijft al jaren columns over buitenlandse politiek, de kantelende wereldorde. Ik kan me voorstellen dat het in deze tijden lastig is om één onderwerp per column te kiezen. Ja, dus dan moet ik er morgen één maken voor de krant van donderdag. Ik weet niet waar het over gaat, maar het is veel. Het is veel. Ik mag ook een beetje over binnenlandse politiek schrijven. Misschien dat ik daar iets over ga doen. Hoewel ik daar eerlijk gezegd mijn hoofd niet naar heb staan. Nee. Want het is, maar om de zoveelste duit in het zakje te doen, wil ik ook weer voorkomen. Ja, het is druk in mijn hoofd vooral. En om orde te scheppen vind ik moeilijk, ja. Wie weet lukt het dit uur. We hebben een heel radio-uur tot onze beschikking om orde te scheppen in het hoofd van Hubert Smeets en ook in die van onze luisteraars. Waar ik benieuwd naar ben is, wij zijn nu gefocust op Israël en Gaza, de situatie daar. Je merkt dat het nieuws uit Oekraïne daarmee enigszins verdrongen wordt, overschaduwd. Wordt. Zie je dat ook gebeuren als historicus, als journalist? Ja, zeker. En dat zien ze in Oekraïne ook. Ze zijn natuurlijk als de dood. Dat zij de Tweede Oorlog op het wereldtoneel worden. Daar waar ze anderhalf jaar toch alle aandacht op zich gevestigd hadden. Want waarom is dat hun vrees? Omdat Oekraïne het ontzettend moet hebben van de bondgenoten die het nu heeft. En die bondgenoten zitten voor een deel, eigenlijk grotendeels, in het Westen, in Europa en in de Verenigde Staten en in Canada. En als die bondgenoten nu zich gaan richten, gaan focussen op Israël. Wat gebeurt? En op de steun voor de Israëlische staat en ook het proberen te temperen van de wraakacties die de Israëlische staat onvermijdelijk in petto heeft. Dan is die aandacht dan niet voor Oekraïne, dat is één. Twee, als Israël wapens nodig heeft, dan komen die ook uit landen van de bondgenoten van Oekraïne. En dan gaan die wapens niet naar Kiev. Ja. En er zijn maar zoveel wapens in de wereld. Ja, je kan een tank maar één keer inzetten op één plek. Dus dat is een tweede zorg. En een derde zorg is voor Oekraïne de chaos in Amerika. Die binnenlandse politiek. Ja, er is nog steeds geen voorzitter van het Huis van Afgevaardigden. De nieuwe voorzitter van het Huis van Afgevaardigden, als hij uit de Republikeinse hoek komt, zal ongetwijfeld de steun aan Oekraïne ter discussie stellen, om niet te zeggen beperken. En dat is een grote bedreiging voor Oekraïne. Want Oekraïne is een volk dat het Oekraïnse volk vecht voor zichzelf. Het Oekraïnse leger is veel beter dan iedereen dacht anderhalf jaar geleden. Maar zonder wapensteun, zonder logistieke steun van de westerse bondgenoten is Oekraïne toch veel makkelijker een prooi voor de Russische krijgsmacht dan met steun. Ja, daarom terugkomend op die eerste vraag over Poetin. Het is dus voor Oekraïne nu de angst, worden wij die Tweede Oorlog en verliest het Westen de aandacht voor onze situatie. Voor Poetin zou je kunnen zeggen, komt dit goed uit? Want hoe minder aandacht voor Oekraïne, hoe beter voor hem. Waarom gaat hij dan toch bemiddelen voor en oproepen tot een wapenstilstand? Omdat In Israël. Omdat Poetin de huidige wereldorde, die hij definieert als monopolair. Er is maar één land in de wereld wat denkt alles te mogen bepalen. Dat zijn de Amerikanen. Omdat hij die wereldorde wil doorkruisen. Eigenlijk gewoon kapot wil maken. En elk instrument wat dienstbaar is aan dat doel, het creëren van, in zijn woorden, een multipolaire wereldorde waarin China, Rusland, Brazilië, Zuid-Afrika en India een eigen, even geschikte, evenwaardige rol aan de Verenigde Staten kunnen spelen, zal die aangrijpen. En ten tweede, een van de belangrijkste strategische doelen van Rusland is om Europa uit elkaar te spelen. En Europa is in het Midden-Oosten-conflict een hele zwakke partij, die geen echte stem heeft, die altijd achter de feiten aanloopt. Dus als hij nu doet wat Europa niet kan, dan heeft hij ook weer een instrument in handen om de Europese Unie uit elkaar te spelen. Ook Art Rooijakkers vind je in de BNR-app. Zeker, je kunt live de Big Five luisteren. De BNR-app met breaking news. En je vindt er alle BNR-podcasts, waaronder Boekestein en De Wijk. Download nu de gratis BNR-app en blijf scherp.